ik niet voor. En ik zeg, u mag hier blijven, maar u past u aan. Ik moet daar horen, Allah is groot. Ik ben een vies varken. U bent de christenhond. Dat zeggen zij. En u vindt het goed. En ik ben heel beheerst tot nu toe geweest. Ik heb het nooit herhaald. Maar u laat over zich lopen. En ik doe het niet meer. En dat is waar ik die zetels vandaan haal. Want dit land is het zat. C'est ça. Daar sta ik voor. En als ik dat anders moet verwoorden, prima. Maar het gaat om uw kinderen, om uw kleinkinderen. Waar gaat het anders om? Moet ik nog meer hier neerzetten? Ik kan niet anders. En ik doe niet anders. Dan maar ik afgemaakt. Oké, prima. Maar het probleem, meneer, dat blijft. Dat blijft. Mensen hebben er meer dan genoeg van. Godverdomme in mijn stad. Marokkaanse jongens, Turkse jongens. Die niet die Turken, niet die Marokkanen beroven. Maar u en mij, oude vrouwtjes. En de politie, wat doen ze? Godverdomme, niks. Die zeggen, als je dat zegt, discrimineert u. En dat verwoord ik van het Nederlandse volk. En ik sta ervoor. Ik sta ervoor. Mag het niet? Oké. Ik respecteer je. Zeg maar.